wonder. Zeg nog iemand. Kijk naar een wonder. Amen, amen. Yes, Lord Jesus. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what it Hey, 1 Samuel chapter 17 and verse 4. 1 Samuel 17 and 4. It'll make it easier for my translator, okay? So he can just translate me. Is that all right? It's going to be pretty long, going down to 34, but it's okay, all right? Can you grab your Bibles while you're standing? Please don't sit down. Grab your Bible, your phone. I want to just make mention, I want to give honor to the angel of this house. En ik wil gewoon even benoemen, ik wil eer geven aan de engel van dit huis. And the first lady of this house. En de first lady van dit huis. Pastor Arrow. Pastor Arrow. And also lady. The first lady Caroline. We thank so much for them. Also, wij zijn zo dankbaar voor hun. To another wonderful man of God who was the co-host of our conference this weekend. En ook een wonderbaarlijke man van God die ook hier heeft bezocht. Pastor Patrick and his lovely wife. Pastor Patrick en zijn geliefde vrouw hier. Hallelujah. Sir, I perceive you a man of God. So what is your name? Hayford. Hayford. Pastor Hayford. Evangelist Hayford. God bless you, man of God. Evangelist Hayford. All right. We thank God for his presence today. Also a guy traveling with me, Bishop Kunji. En ik heb ook bij mij Bishop Kunji. He's our missions director. Halleluja. Onze overal aanwezige directeur. And he has been with me for 21, 22 years. En hij is al met mij 22 jaar. Also traveling with me is Elder Hewitt and his lovely wife. En ook wat mij met mijn reis onze oudste en zijn geliefde. Also one of my deacons is here. Deacon Adolphus, there you go. Deacon Adolphus. Onze diaken is ook hier. Yeah. So let's grab your Bible. Let's declare. I believe it's important to declare how you're going to receive the word. Laat onze Bijbel pakken. Laten we proclameren. Het is belangrijk hoe we proclameren. If you got legs to stand, I want you to stand. There's a lady. Als we benen hebben om op te staan en we kunnen staan. That hasn't got back to our church since corona. We vragen om op te staan. En er is een vrouw die niet terug is geweest sinds corona. She survived an abortion. En ze heeft een abortie overleefd. And she's almost about 60 years old about. En ze is bijna 60 jaar oud. And if she could stand, she would stand on your feet. Als zij zou staan, dan zou zij kunnen staan op jouw voeten, op jouw benen. Some of y'all seen her. Sommigen van jullie hebben haar gezien. She can barely move her hand, but she can wave what she's got. Ze kan nauwelijks haar handen bewegen, maar ze kan bewegen wat As ze a heeft. former military officer, when I walked in the room, everybody stood up. En als een vorige militaire man, toen ik binnenkwam, I understand stond iedereen op. I understand if you got a problem with your feet. Maar ik begrijp wanneer je een probleem hebt met je benen. Make a mistake, run a light out here. Make a mistake, run one of these red lights. Maak een fout en rijd door het rode licht. And kill somebody. En dood iemand. Go in before the magistrate, not stand up. En ga dan voor de rechter en niet staande. I'm just telling y'all truth. Ik vertel gewoon hier de waarheid. We need to once again begin to honor. We said we're still moving. Wij moeten nog een keer even gaan beseffen wie we eren. We zeggen, hij beweegt nog steeds. We moeten God gaan eren. We have no problem with people standing in our church because we just look at Ingrid. We hebben geen probleem dat mensen staan in ons kerk, want we kijken gewoon boos. And those that can't stand, I'm praying healing in your legs. En zij die niet kunnen staan, ik bid voor genezing in je benen, in je rug. I'm praying ambulant movement. En ik bid voor goede beweging. Because the song we sang, I believe. Want het lied wat we net gezongen hebben, He's still moving. Hij beweegt nog steeds. He's still proving. En hij bewijst ook nog steeds. Say, this is my Bible. Nou, we zeggen, dit is mijn Bijbel. Say, it's God's holy word. Het is Gods heilige woord.
Jesus said Jezus zei that his spirit dat het geest is and it is life. en het is leven. Therefore, Daarom I cannot receive this word kan ik het niet ontvangen with my natural mind met gewoon mijn natuurlijk denken or my carnal intellect. of mijn vleeselijk intellect. Jesus, Jezus, sow this word zaai dit woord into my spirit. in mijn geest I shall en ik zal and I will receive it. Can you move this for me? ontvangen. Can you move this out of the way? Thank you so much. You can have a seat in the presence of the We Lord. kunnen plaatsnemen in het huis van de Heer. I want you to turn in your Bibles, En ik wil dat je met me meegaat in de Bijbel. and I think he's going to try to get it on the screen for you. En ik denk dat ze het gaan proberen om op de schermen te zetten. Boy, I tell you, the saints at Agape have been having some problems. En de heiligen in Agape die hebben wat problemen. Last couple of weeks, Afgelopen weken the sound man had het geluidsman been having difficulty with the Bible program. die had wat problemen met het Bijbelprogramma. And now people have to use their Bibles again. En nu moeten mensen hun eigen Bijbel weer gaan gebruiken. Yeah. We gotten so used to the man pulling up the scripture for you. En we waren zo gewend dat de man de schriften voor je ophaalde. We don't even know how to find the scriptures anymore. Dat je zelf niet eens meer weet hoe de schriften zelf op te zoeken. Yeah, preachers still need to know there's 66 books in the Bible. Maar predikers moeten nog steeds weten dat er 66 boeken zijn in de Bijbel. Not your computer know that it's 66. En niet je computer moet dat weten. I want to start by saying this, En ik wil beginnen door dit te zeggen. that in order to come into any truth, En om in welke waarheid dan ook te komen, there are 4 things zijn er 4 dingen that are very important. die heel belangrijk zijn. I say this most of the times when I preach, before I preach. En ik zeg dit meestal voordat ik predik. Because what it will do, it will help you Want wat het zal doen is dat het je zal helpen get an understanding. om een begrip, verstand te krijgen ervan. Number 1, En ten eerste, to come into any truth, you got to have a revelation. om in welke waarheid dan ook te komen, moet je een openbaring krijgen. You got to get a revelation. Je moet een openbaring krijgen. I'll give you an example. En ik geef je een voorbeeld. Some of you who had difficulty Sommigen van jullie hebben wat problemen with math in school. met rekenen op school. Everybody's not good in math. En niet dat ieder is goed in rekenen. But when you get a revelation Maar wanneer je een openbaring krijgt of how the numbers work, van hoe de nummers werken, you got it. dan heb je het ineens. I don't care what it is. En ik kan me niet schelen wat You het is. need wisdom from God Maar je hebt wijsheid van God nodig to come into a better understanding. om te komen in een beter begrip. The second thing, En ten tweede, if you're going to understand the Word of God als we het woord van God willen begrijpen, or anything else, of wat dan ook, you need to have number two, dan heb je het nummer 2 nodig. you need a role model. Je hebt een rolmodel nodig. You know, I always use this example. En ik gebruik altijd dit voorbeeld. I grew up in the 60s and the 70s. Ik groeide op in de jaren 60 en 70. In the 60s, there was a mile that was ran in the Olympics. En in de jaren 60 was er een aantal kilometers om te rennen. That record stood for decades. En die afstand stond voor jarenlang. And then all of a sudden, En plotseling the record for the mile was broken. werd het record voor de kilometers gebroken. Now you got Kenyan long distance marathon runners. En nu heb je ineens Keniaanse marathonrenners. They break that record 3 or 4 times in 26 miles. Ze braken dat record in een aantal keren. One person En één persoon that does it die deed, gives you proof that it can be done. die geeft je bewijs dat het mogelijk is. Somebody say you need a role model. En zegt, je hebt een rolmodel nodig. Number 3, En nummer 3, you need a regimen of faith. je hebt een Practice of je faith. hebt een oefening nodig van geloof. You need a practice of faith. Je moet geloof oefenen. And the Bible says without faith it's impossible to please God. En de Bijbel zegt, zonder geloof is het onmogelijk om God te behagen. So if whatever you're trying to understand, En wat je ook wil begrijpen, if you mix faith with it, als je geloof ermee mengt, you're going to have a greater chance to understand dan it. zal je een grotere kans hebben om te begrijpen. And the last En ten laatste is you got to have a righteous resolve or righteous persistence.
is je hebt een rechtvaardige overtuiging en consistentie nodig. You got to be undeterred. You got to say, no one can stop me from getting what I'm trying to get. Je moet vastberaden zijn. Je moet zeggen, niemand zal mij stoppen van wat ik wil bereiken. Well, let's get into the Word of God. Maar laten wij gaan in het woord van God. Okay. Oh, also I thank God for my lovely wife. En ook natuurlijk, ik dank God voor mijn geliefde vrouw die bij mij is. Makes me want to sing a Stevie Wonder song in church. Ze maakt bijna dat ik een Stevie Wonder liedje zing in de kerk. Isn't she lovely? Is dat niet zo liefelijk? Her name is Wonderful. Haar naam is Wanda. Yeah, make me want to sing Stevie in the pulpit. Ze maakt bijna Stevie in Let's look at 1 Samuel, Laten we gaan naar 1 chapter Samuel, number 17. hoofdstuk 17. But we'll go down to verse 4. En we gaan naar vers 4. In verse 4 it says, and a champion went out from the camp of the Philistines, En een kampioen die ging uit van de kamp van de Filistijnen. named Goliath from Gad, En hij heette Goliath van Gad. whose height was 6 cubits and a span. En zijn lengte was een aantal meters hoog. Verse 8. Then he stood and cried out to the armies of Israel, En toen stond hij op en hij riep naar het leger van Israël. and said to them, En hij zei tot hun, why have you come out to line up for battle? hij zegt, waarom ben je gekomen om hier te strijden? Am I not a Philistine and you are the servant of Saul? Hij zegt, ben ik geen Filistijn en jullie zijn de dienstknechten van Saul? Choose a man from amongst yourself and let him come down to me. Hij zegt, kies een man onder jullie en laat die tot mij komen. If he is able to fight with me and kill me, En als hij in staat is om met mij te vechten en mij te doden, then he will be your servant. dan zal hij jullie dienaar zijn. But if I prevail against him Maar als ik hem overwin and kill him, en hem dood, then you shall be our servants and serve us. dan zullen jullie ons dienen. And the Philistine said, En de Filistijn zei, I defy the armies of Israel this day. en hij zegt, ik bespot, ik maak belachelijk het leger van Israël deze dag. Give me a man Geef mij een man, that we may fight together. zodat wij tegen elkaar kunnen vechten. When Saul and all Israel heard these things or these words, En toen Saul en Israël ieder dit woord had gehoord, these words of the Philistine, deze woorden van de Filistijnen, they were dismayed and greatly afraid. toen waren ze verontmoedigd en heel bang. Now David was the son En David was de zoon of the Ephrathite van de Efratiet, Bethlehem, Judah, van Bethlehem, Juda. whose name was Jesse, En zijn naam was Issei. who had 8 sons. Die had 8 zonen. And the man was old. En die man was oud. He was advanced in age Hij was al heel oud. in the days of Saul. In de dagen van Saul. The 3 oldest sons of Jesse En de 3 oudste zonen van Jesse, had gone to follow Saul to battle. die gingen om Saul te volgen naar de strijd. The name of these 3 sons En die namen van die 3 zonen, that went to battle die naar de strijd gingen, were Eliab, the oldest or the firstborn. die waren Eliab, de zonen van de eerstgeboren. Next to him was Abinadab. En toen Abinadab. And third was Shammah. En ten derde de Shammah. David was the En youngest. David was de jongste. And the 3 oldest followed Saul. En de 3 oudste zonen die volgden Saul. But David occasionally went and returned from Saul Maar David die ging en kwam terug van Saul to feed his father's sheep om zijn vader schapen te voeden at Bethlehem. in Bethlehem. And the Philistines drew near and presented themselves 40 days. En die Filistijnen die kwamen, die naderden en ze lieten zichzelf zien 40 dagen lang. They did so morning and evening. En dat betekent de ochtend en de avond. Then Jesse said to his son David, En
toen zei Isaïe tot zijn zoon David. He said, take now for your brothers an ephod of this dry grain. Hij zei, pak nu dit neem dit voor je broers mee. And these 10 loaves. En de 10 broden. And run to your brothers at the camp. En wat graan en ren naar je broers daar in de kamp. And carry these 10 cheeses. En neem deze 10 kaas mee. To the captains of their thousands. Naar die kapitein van hun 1000. And see how your brothers fare. En zie hoe het gaat met je broers. And bring back news of them. En breng terug het nieuws. So David rose early in the morning. Dus David stond heel vroeg op in de ochtend. Left the sheep with a keeper. En hij liet de schapen achter. And took the things and went as Jesse had commanded him. En hij nam de dingen die hij mee moest nemen van zijn vader Isaïe. And he came to the camp. En hij kwam tot de kamp. As the army was going out to fight. Terwijl het leger uitging om te vechten. And shouting for the battle. En ze schreeuwden voor de strijd. For Israel and the Philistines have drawn up in battle array. En Israël en de Filistijnen die maakten zich klaar om te vechten. Army against army. En leger tegen leger. And David left his supplies in the hand of the supply keeper. En David die liet zijn voorzieningen achter in de handen van degene die met hem meeliep. He ran to the army. En hij rende naar het leger. And he came to greet his brothers. En hij kwam en hij groette zijn broers. Then as he was talking with them, En toen, terwijl hij met ze sprak, there was a champion. daar was een kampioen. Somebody say champion. En laat iemand zeggen kampioen. There was the champion. En er was daar de kampioen. The Philistine of Gad. Dat was die Filistijn. Goliath by name. Goliath bij naam. Coming from the armies of the Philistine. En die kwam van het leger van Filistijn. And he spoke according to the same words. En hij sprak volgens dezelfde woorden. So David heard them. Dus David hoorde hun. And all the men of Israel, En de hele Israël, when they saw the man, toen zij die man zagen, fled from and were dreadfully afraid. toen vluchtten ze en waren ze ontzettend bang. So the men of Israel said, En dus die mannen van Israël zeiden, have you seen this man heb je deze man gezien? who has come up? Die nu gekomen is? Surely he has come up to defy Israel. En zeker, ze zijn gekomen om te vechten tegen Israël. And he shall be the man who kills them. And it shall be that the man who kills him, the king, will enrich with great riches. En die reus is gekomen om Israël bespottelijk te maken. En het zal zijn dat de man die hem doodt, dat hij grote rijkdom krijgt. Will give him his daughter. En die zal de dochter krijgen van de Will koning. give his father's house exemption from taxes. En die vadershuis zal vrijstelling krijgen van het betalen van belasting. Taxes in Israel. En belasting in Israël. Then David spoke to the men who stood by. En toen sprak David tot de mensen die daar stonden. They stood by him saying, what shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? En hij zei, wat zal er gebeuren met de man die deze reus doodt? For who is this uncircumcised Philistine? En zei, want wie is nou deze onbesneden Filistijn? That he should defy the armies of the living Dat God. hij komt en het leger van God bespot. Van de levende God. And the people answered him in this manner. En de mensen die beantwoorden hem op deze manier. So shall it be done for the man who kills him. En ze zeiden, zo en zo gebeurt er met de man die hem doodt. Now Eliab, his oldest brother, En nu Eliab, de oudste broer, heard when he spoke to the men. die hoorde toen hij sprak tot de man. And Eliab's anger was rose against David. En Eliab die werd boos en hij werd boos op David. And he said, En hij zei, why did you come down here? waarom ben je nou gekomen? And where have you left those few sheep En in the waar wilderness? heb je nou die schapen gelaten? I know your pride. Hij zei, je ken je trots. I know your insolence of heart. En ik ken je hoogmoed van hart. For you come down just to see the battle. Want je komt gewoon hier om nieuwsgierig de strijd te kijken. And David said, En David zei, what have I done now? David zei, wat heb ik nou verkeerd gedaan? Is there not a cause? Hij zei, is er geen oorzaak nu? Now when the words which David spoke were heard, En nu, toen de woorden die David sprak gehoord waren. they reported them to Saul. En toen waren ze verteld aan Saul. And he sent forth
for him. En hij stuurde om daar te halen. I'm not going to really touch on this part. Ik ga niet echt verder op dit stuk. But when the king hears faith, Maar de koning die hoorde geloof. he will summons you.